So, my mensen, onthou jullie. Ik heb jullie gezegd, ik zal een video maken waar ik mijn schoenen was. Waar is mijn surf? Ik heb die surf van een braaf gekregen. Before we go into the video, deep down into the video, and I start talking shit and doing my shit, you know, being me on the fucking internet. So, please, my mensen, like, comment, subscribe. You know, comment, brother. Like communicate with me. Comment, probably pussy ass nigga daar honor of it's me, bro. You know, just say something. So, kom eens gaan was mijn schoenen. Ik ken niet wat de schoenen moet ik eerst was. Ik denk, die makkelijkste schoenen om te was is die Superstars. Ik heb die Superstars aan de dag veel gemaakt. En heavy veel gemaakt. Kijk hoe leek het. Zwart op die kant, goed. Kijk hoe leek het. Leek zoals Azula boy schoenen. Maar ik is Azula boy, so obviously moet het zo lijken. Ik denk dat Azula boy klein, Azula bij mijn massa. Toen mijn massa god zo. Kom ik krijg voor jullie een plek waar jullie kan zitten. En dan krijg ik voor mij een plek waar ik kan zitten. Dan hangen we, kom eens gaan vatten stoelen. Stoelen. Me always say like, my leven is like complicated and sad at the same motherfucking time. But it is what it is, ons zal wegkomen. Die vindige, wij ook aan het term in ons. Die is nou waar, jullie zit, dus jullie is een stoel daar. Dus dat is klaar, 1 minute. Kom ik breng jullie zo naar daar. Dat jullie mij gaan kan bij oog. Oké, daar is jullie een seat. Mijn seat. Oh, etje, ik heb een seat gehad. Ai. Die service van mij, bra. André Anpratjes. Wat ik aan. Andrea. Als je die video kijkt, je moet je goed loskomen. Ik verlang jou, bra. Heavy. Andrea, ik verlang jou, poeso. Like, je moet me net. Kijk je niet? Er is ook gewoon niet wat ik wil zeggen, ik ga Owens kan. Er is het ding net dat man blij liegen net kan. Owens, like, kijk je niet? Wanneer laatst heb ik voor een vrouwmens gaan liegen? 2016. Laatst heb ik voor een vrouwmens gaan liegen. Maar van daaraf heb ik lieg in Amerika. Van, ik heb het gaan leren, man. Het is het beste om die waarheid te zeggen. Vrouwmensen, maar like, ik verlang je ook om eerlijk te wezen, nee. Like, ik verlang je op poes ook. Ik ken wat ik ga doen net is baie verkeerd. Ik moet meer effort in gaan zetten. Het is net lack of effort. Nou is je iemand anders een vrouw. En mijn phone was. Ken je net, die cherries hebben lief verstaan dat je phone loopt gaan naaien. Als mijn phone nog gaat breken, dan heb je niet voor 2 maanden gaan teksten. Is die mijn skill die? Die 2 maanden ik het waar je gaat zoeken voor jou. En die gaan net te krijgen, maar ik weet niet. Nou wat ik mijn phone ga maken, dat ik zeg, oké, die dingen zo. Nou wat ik ook niet ga geloven. Vrouw mensen, nee hoor. But it is what it is, and what it was, and what it's not. Verstaan je? Sommige mensen, als je al klaar zo ver tot hier gaat maken, alsjeblieft like, comment, subscribe, tell a friend that there's a guy like this on the internet, eh? Yes! Stinky! En is namiddag tijd, bro. Wat is die tijd zo snel? What's the motherfucking time zo snel? Het smaakt like 5 uur, ja. En ik was schoenen, ik moet schoenen ochtend gaan wassen, maar ik was schoenen nog. Ochtend ik het jars goed. Ik lieg, ik heb ochtend net rond gaan liggen. Voor you ga kijken. You season 3 ga kijken. Die ouwe nee Owens. You. Joe Goldberg. Maar als kan die man zijn naam gaan Goldberg. Niggas, hoes, bitches. Ja, mijn mensen, ik moet nog wat jullie die andere video's maken en zo aan, verstaan je? Maar currently is like, dat is zaki, so ik heb die jive zak reg waar. Als ik die Zali vraag, die Zali heel al die. Ze denkt ik zal haar rekening betalen. Ik zeg haar al die, nee bro, als mijn eerste payland is, jij wat die pay vat, jij moet net relax, invest net. Ik zeg, ik heb jullie gezegd, gaan school goed hebben. Wat, ik zeg me bro, school was niet voor mij. Owens nee, ik zeg ja domme unica. Is net,
Ik hou niet van dat ding gaan fosfor. Hoe je first minute, ik moet komen, net kom en een hele fucking chapter kid. Wat mag ik met die? Kijk, zo snel. Mensen die chapter ze gaan studeren. Wat mag ons met die chapter ze zo snel? Next! Ik moet een andere superstar krijgen. Mijn Shandy raakt oud, 3 jaar en nou. Ach, moet niet worry nie, man. 3 years nou, baby. 3 years. En hij lijkt klein. Deze jaren gaat lopen. Hij lijkt deze jaren. Ouwens, nee, ik heb een phone-probleem. Altijd, nee. Ik heb net een phone-probleem. Cobra. Zoals nou met die phone wat ik meer record. Hij charge net wanneer hij zo voelt. Hij charge net wanneer hij zo voelt. En het is al lang dat hij nou ook aan is en ik gebruik hem en zo aan. Dat is een fucking luck, bro. Dit is een fucking luck, man. Dat hij nog zo too late is. Wat wil ik nog gaan zeggen? Ik wil nog goed gaan praten. Of hoor jullie me ook nou? Nee, die wend die hele story op. Moet ik harder praten of? Hey, Owens, wie superstar. Maar moet niet waar niet dat jig goed gaan koop zo. Kom maar gaan alle jig, dan kijk ik wat zal hij maken. Hé, maar die zwart goed is dan alleen afgaan. Ik moet de die dag gaan wassen. Dat die nairi opgekomen is. Maar dit lijkt die nairi zal afgaan. Oké. Ik zeg, ik ga al gauw jig. Kom eens gaan samen. Ik kan jullie niet al dit net los. Als ik een stapje geef. Al dit los te laten zet een view net dom nairi. It's worth it. Because after 2 days and 3 nights of waiting, we're some of the first people in the world to own the greatest tech gadget of all time ever this year. The Glove Phone. Yes, Glove Phone. What's a Glove Phone? It's the latest in wearable tech. Part glove, part phone, all Glove Phone. I'm confident that a few years from now, all clothes will be computers. Really? Computer clothes? Kurusi. Hij dan uri sen. Ta kup nasi kuru khauchi. Kup na tasi. Ne ya churu nu chi kuru cha ko kaicho chira a. Kan dia ka. Isi kuru. Later je sene jo mai mos choiso. Ta kup na a chiao ta kup nasi kuru khauchi ge. I Kup na cha kuru sara mura gara si chi sing no chi jaibat sex lanjo kama. Para grupo ne kijk man ki ik dom gaan was. Hij staat net hij gaan zitten spelen in de grond de groep. Hey, kom hier nani kom hier. Van de en nou overal om hoekom heliji. Hoekom hij is kama gaslan van wie ik vraag van wie ken hij wat is land. Ik dom net gaan roepen ik gaan ze klinken en hij ik die jikom gaan zo maar als hij ik karkan aku aja. Nee, we kan oh ja mas spray khai gua dagang aja. Elai. Seh, elai. Die jig is die kan niet zijn. Oh, hier staan nee. Jig man Ik het gister het ik Namibian YouTubers ga kijken, like, ik heb vlogs ga kijken, like, waar die mensen erg waar maken in Namibia, verstaan ze. Wat. En die mensen doen goed, hè, man. Die gaan, hulle zien trends en hulle proberen. Die gaan, like, allemaal moet als je dat ding maakt om te fit in, verstaan jullie. Allemaal proberen net om te fit in, heb ik gezien. You are just trying to fit in met mensen. Al wat ik jullie zal zeggen is, ik zie erg waar a groot influencer. I just have 48 subscribers and my Shandy say are viewed by 20 to 30 people in a week's or in 2 weeks time. It's like 20 to 40 people. Likes ik krijg zo 3-4 likes. So ik zie er waar a groot influencer aan mij. Nee, mijn mensen maar. Al wat ik voor jullie zal zeggen is, hou op probeer bro. Doen dit niet.
Stop trying, just do it. Van hoe meer jullie proberen, hoe dom jullie lijken. Jullie moeten net doen, moet niet proberen. Moet niet scam is voor die. Eén ding wat je gaat realiseren is. Mensen, hè, zolang die camera aangaan, dat change allemaal rondom. Dat change allemaal, bro. Die hele mensen change me, bro. Zolang die camera aangaan, dat change die mensen zijn attitudes en hoe ze voor hun gedragen en hoe ze praten. Die hele goed, hè. Bij mij. Als die aangaan, dan komt die rechte toosje uit. Tegen als ik nog tussen mensen is, ik zal nog stil blijven. Kijk hoe is die vibe. Zolang die camera aangaan. Van mensen denken, ik praat met mensen zoals nu. Ik praat niet met mensen niet. Ik ga zelfs 9 met mijn camera. Verstaan ze? Als ik die video klaar upload en die mensen view dit en dan view die mensen dit. Verstaan ze? En dan praat ik de hele tijd met die mensen wat view. Verstaan ze? Currently, ik ga zelfs niet met mijn phone. Zo ik kan enige ding zeggen wat ik wil heen. Hoe is dat, baby girl? Nga, mijn vriend. En staat deli se cherries en wat ik veel nee kan maken. Dat is net. Och. Ik zeg ngati esa kabam, ga ngati esa chikabam so ngati araba ngabung uye bebra. Chingaba goed kabam ngati esa. Ja, die neri gaan af, kijk. Neri gaan af. Oh, ik kan hulle eintlik net so sit en scrap, nee. Aha. Fucking neri. Ik wil nog oor baie goed gaan praten, man. Ja, zoals wat wil ik nog gaan zeggen? Kom ik kijk. Kom ons praat nou van verhoudings, Biggie. Van verhoudings. Ik was langs aan het verhouding, maar ik ken paar goed. Misschien als je wil, ik moet oor een zekere topic praten. Comment daaronder en zeg me oor wat moet ik praten. Mijn bek opmaken en mijn opinie. Van, als je een topic geeft om te praten, makkelijk je zegt, nee, praat oor Kara. Ik zal net mijn opinie geven op Kara, verstaan je? Ik zal niet een ding zeggen wat jij wil, ik moet precies zeggen. Ik zal net voor jou mijn opinie geven wat ik denk van die nijering. Zoals ik jullie zei, mijn braak, zie je om voor jullie te inspire. I'm not here to inspire you, to motivate you, to what, because I need motivation myself, I need to inspire myself. Again, dat is bijna wat ik moet met jezelf doen, no? Anyway, zoals laatst had ik met een paar cherries mee. Want daar is een video van mij op Facebook, waar ik mijn broers vraag om te zeggen, wat zeg maar, hoe doe het me, kom gaan zoeken, Masha. Die cherry was aan het dagje zo zei, pijp kom gaan roken, zo bij mijn broer. Nou, mijn broer heeft voor mij gezegd, die cherry wat me zoeken. En dan kan mensen, hij wat die cherry af gaat trekken. Die dag geleden, me net in een bottle gaat drinken. Maar toen zie ik die shandy is fijn, maar die blandas is aan Nama, man. Nama says Dominic. Nama says Dominic. A Nama cherry is na. A Nama cherry is jaren, die zegt, je kleren is gaan was op tijd. Die is schoon, je eet na. Je naai a doos wat daar nou gaan naai je nee. Ach, die get Nama cherry says Dominic. It's like Shandy says om de head bij die huis als een meid. Niet als een vrouw, niet als een fucking meid. Ja, dan die steel die meid biggie, maar is hele wat die huis breekt, man. Verstaan je? Maar ze is niet als een meid, again, is op een post wat, maar als een vrouw, jouw hart zal net gaan rasper worden. Die gaat grinders naar het geen, die gaat die touw gaan geen. En Nama cherry is niet daarom de die Nama cherry is daarom good sex te hebben. Ja, good sex. Alleen niet, ja, gevaarlijk alleen niet. Charlie says,
Anyway, en doet ons nou met hij Cherry zeggen, gesels wat. Eén ding wat ik ga realiseren is, vrouwmensen, hulle denken hulle slim, maar hulle is dom. Verstaan je? Like, vrouwmensen zeggen, als hij oud cheat, nee, hij wordt altijd uitgevonden. Is, kom ik zeg jullie nou één ding, kom ik geef jullie die grootste secret in je leven, vrouwmensen. Kom ik kom zo nader, nou bij de camera, laat jullie me gaan bewachten, en dan maak ik me mooi. Probeer ik. Oké, ik het ga draaien om mooi te lijken. Ik lijk maak net dom. Oké. Kom ik zeg jullie één ding van een autie. Een autie doen altijd net calculated moves. Moves wat uitgepland is. Een move wat 3 jaar klaar. Like, hetzelfde met vrouwmensen. Vrouwmensen doen goed wat 16 keer oor gecalculated is. Like, ze het zeker gemaakt. Nee, yes. On point. Like. Maar een autische ding is, ons doen net calculated moves van ons wil. Onze goed is, ons hou niet van lang wachten. In die long term. Alles moet nou gebeuren. Dit moet, zoals vrouwmensen zeggen, like as hulle cheat, hulle wordt die uitgevonden van hulle slim. Dit is een slim, calculated move. Is diezelfde ding ook met de autie is. Als ik cheat en ik heb dat Cherry en ik weet en ik wil heel met Cherry moet die uitvinden, ik cheat niet. Ze zal niet uitvinden, bro. Ze zal niet uitvinden niet. Maar als ik wil heel, ze moet uitvinden. En op zekere manieren voor mij blamen. Kom maar ja, JJ cheat op mij. Wat ons moet delen. Just dat ons gaat delen. Dat is ik like. Ik is single. Ik is gaan los. Verstaan je wat is calculated moest. Ik wil gaan los was van Joe. Maar ik ga kennen. Hoe moet ik die ken zeggen? Ik ga niet meer van Joe. Verstaan je? Toen cheat ik. Makkelijk voor een week. En in die week als ik cheat. Ik maak die moves 9 voor allemaal. Wat ik weet. Die man zal me Cherry zeggen. Of die kind zal me Cherry zeggen. Dat zal me Cherry met s'nachts te goed opkomen. Voor mij los. En als ik chat, ik delete die. Hij blij daar. Evidence moet daar blij. Van die moment dat Cherry met Nairi staan. Dat denkt ze JJ staan ook met Nairi. Dat begin ik kijken ze die je phone goed. Los haar, laat ze kijken voor jou blamen, voor jou los. Voor Nairi wat zij gaat beginnen. Verstaan je? Like, vrouwmensen denken altijd ons is dom, maar alles is calculated mee, bro. Als moes wat ons gaat plannen. Verstaan je? Zoals een Cherry denkt, nee, een man weet ja, ze cheat. Ons weet. Like, ons voel aan, dat is hoe als je net, nadat je net klaar gaat cheaten, dan zie je, ik sta met die domste Nairi. Oei, dat wanneer je. Wat gaan aan met mij ook, jong? Het lijkt als daar wat die suspicious beginnen komen. Van, zij het eerste gaat doen. Van, ik denk is zo, nee. Vrouwmensen is zo. Vrouwmensen denken zo. Kom ik leer jullie één ding. Jullie wat in 5 jaar verhoudings is, nee. Is Joe Cherry. Als je nou currently in een verhouding is. En jullie het 5 jaar gemaakt. 2 jaar gemaakt. 3 jaar gemaakt. Congratulations, mijn mensen. Maar als een oudje tot een oudje mee, bra. Zoals nu, ik praat net met die cheetah. Los die Cherry uit. Zoals nu, mijn oudje. Jouw Cherry heeft in die 3 jaar in zijn tijd. En hij ook in trial runs gegeven. Verstaan je? Trial runs gegeven. Om de kijk. Zij kan niet voor jou net in die bloed los. Omdat zij die andere oude woorden geloven niet. Want soms. As woorden net woorden, hulle die waarde niet. Je kan hulle klink, hulle zwaar maar. Dat is die waarde niet. Je kan hulle wat net zo laat gaan klinken. Jouw Cherry moet altijd kijken. Voor ze, kom ik zeggen een example. Ik en naar Cherry gaan eten. Kom ik geen naam. Ik en meid gaan eten. Verstaan ze? Nou meid is van Johannes. Slim woorden gaan zeggen van ik is misschien die enigste hoe wat kak kan maken. Met mijn tong niet, dat is bijna onze wat dangerous is, mijn bro. Je smile net en dat we je Cherry die ook klaar nee. Ik ken, verstaan je, die weet net gaan smile, mijn bro. Niks gaan zeggen niet, en die ken wel klaar die onnein. Dat is, die ken en dat is, en onze wat.
wat net met die loop, net die hoe hy kom loop klaar, met die energie wat hy kom, die kenne klaar besluit, die man moet my vandag in die toilet nee, al sit my ook hier so. Verstaan jy? Like as wat die kenner sê in die kop en klaar besluit. Fine. Ons is nie daarom nou vir julle te elaborate nie is. Wat het ek ook gesê, mate nee. Okay, mate en ek gaan nie. Johannes het die ken baie slim woorde gegooi. Kwak, ek ga jou beter as jou ookie opset en ek ga jou, ek sal die, so, die ken se kop raas, ek glo. Maar currently, die kan ook, ek ook van my ookie sê, van my kant af, ek dan laat die ding reg en ek doen wat ek moet doen as a ookie. Verstaan jy? As a ookie. Nou moet sy kyk, is a tuition of Johannes. Ek is met tuition currently, maar Johannes, hy sê slim goed man, hy sê slim shit, hy sê so, ek sê vir Johannes sy trial run gee. En Johannes sy trial run is, Johannes weet, tuition nee, daar is tuition sy cherry. Verstaan jy? Dat sal Johannes nou die naweek gelek, en dat sal die ken nou, vir Johannes die trial run gaan gee, die ek glo, die ken is by auntie, of, daar is net iets fout, sy is besig, sy het my die lieg gegee, wat sy weet, ek sal glo. Verstaan jy, van is my cherry, sy het my moves gestudeer, sy het alles gestudeer, sy ken wat om te sê, om vir my kwaad te maak, sy het vir my een speech gegee, wat ek geglo het, om te sê, nee, my cherry is makkelijk besig, waar. Maar in the meantime, sy is by Johannes sy kamp, Johannes sy dala my denk, verstaan jy? So, daar sê Johannes die denk dala, daar sien die ken, okay, Johannes, hy nee nie soos my ookie nee nie man, maar ek sal nog kyk hoe dit gaan. En dan is dit Johannes wat alles maak vir die ken op die dates is. Die ken, sy calculated, sy calculate net jou moves met Johannes, my moves met Johannes se moves. En as sy sien, okay, Johannes doen ander goed beter as tuition, dan sal hy gaan los word. Maar as Johannes op gaan nee en sy trial run het gaan fail, dan het dit gefail. Ek sal nie uitvind dat Johannes daar was nie. Maar sy weet precies Johannes was daar. Nou voel sy skuldig dat sy met Johannes so gemaak het en wat en nou het Johannes haar gedisappoint. Nou is sy kwaad vir my en vir Johannes op die tyd. Ek ken nie vir wat sy poes rede nie. En dan is sy net a lovely girlfriend, kan maar skierlik, jy wonder ook, jong, my cherry het my nog nooit so aandag gegee nie, omdat sy skuldig voel oor Johannes' story. So Johannes het gefail, daar kom Ben. Daar sê Ben sommer alles reg maak en dan sien sy, nee man, Ben is beter as tuition, just dat ek ga los. Maar in die tyd, makkelijk, a hele maand, voor ek ga los was, het Ben sy trial, a hele maand het Ben sy trial run gekry. Nou in die maand is ek en Ben wat die ding nee. En ek, wat die ookie is, ek nee hom baie skaars. Ek nee hom baie skaars. Ek sien hom ook baie skaars. Jy moet weet, solang jou cherry ander ouens het trial runs gee, jy nee baie skaars en jy word baie skaars gesien en jy bly stray net. Skierlik die stray rate gestop en wat, dan moet jy weet die ander ouens het trial run is oor, maar en die tyd jy hulle gaan deel, die ander ou het gepas. By sy trial run, hy het gepas. Maar ek 3 maande daarna toe gaan sien sy, die is mos aan massa kon flop. Daar kom sy kan maar terug, ek is, ja man, ek kan nie sonder jou lewe nie, ek is lief vir jou, van sy sien nou, ek het 'n kak move gaan, maar sien jy, dit is hoekom ek die ex het date, bra. Ek kan nie met die ex kan maar chat en date en, gij sê, sang nou is, kon is ja, en maar sê, gij is krak, jy wat jou dat klein sê, nou sê sy klep, nou sê, baie ver, my bro. Nie hier, uit, record die naire nog iets, waarom? Oh, die naire record no. Die naire record no. Sien dit so, ek kan nie sê, so basically, jy moet weet, ouwens, al was jy in 5 jare, sê verhouding, jou cherry, en die 5 jare sê tyd, is klaar gaan naai van ander ouwens, wat jy nie weet nie. Nou weet jy, dat ander ouwens kry trial run, soos en currently ook, as jy jou cherry nie op na Thames is, dat sy ou wat sy trial run gegee is, laat sy kyk, kan die ene met die fling is. Soos en nou, die ouwens word net trial runs gegee vir die flings, hulle is klaar gesê, van allemaal weet, soos nou, is like is Oktober maand, as dit nou die 1 November maand maak, dan het die hele verhoudings eers op 'n break gegaan. Verstaan jy? En dan word jy net 'n trial run gegee om te kyk, sal jy die flingetjie wees, of die flametjie, wat. Soos nou, die ons word net die poste gegee. Daar is nie 'n vaste post wat jy sê, nee, ek is die oukie of ha. Jy word net
gaan sê, doe net jou ding. So my mensen, my ladies, ik denk, jullie moet mij maar ook DM en sê, ik moet mijn ding doen, my mensen. Ik zoek net mijn trial run, me. Geef me net mijn opportunity om voor jou te wijzen. Ik zal jou beter als je ook in neemt, maar ik ga jou niet daten, nie. Ja, maar currently, ik dacht allemaal uit wat mijn video kijkt. Als je oud is, ik zal jou cherry beter als jou neemt. Als je cherry is, ik zal jou beter als je ook in neemt. Straightforward. Ik dacht jullie uit. Eh? Oh, hij dat niet. Nee, ja. Hij dat niet gaat jaren. Hij dat even nee internet. Kunnen nooit para mij man. Check cha. YouTube se kijken bra. Al die check. Oh ja, zwaar is. Jullie wat gaan subscriben man. Dank je Melanie dat je gaat subscriben kan me bra. Ja, no next time like en comment net. Ja. Nee, check hem geen man. Salut. Mr. J Brown op. Dennis no Mr. J Brown op Instagram. Dan gaan check Melanie. Dat was een ook mooi maar. Dat was een ook mooi maar. Wat zeg je? Dat is maar wat van Dela. Ik zeg Melanie. En je gaat gewoon nee. Krijg goed. Ja, je mij je gaat goed. Ik niet pas die dat die gaat goed. Tijd dat ik vis heb aan invite. Vis heb ik geen nieuwe bagring gehad. Visuala tigre niet ook. Wat? Jij, hoe dat maar goed kreeg. Hoe hype kreeg ik visuala mes. First man. First met die spesseria tigre al dit mee af. Vis heb dit ermee met die spesseria. Face. Maar deze is groot hè. Oh, Fisha dan kan ook een van die mooiste maar voor tussen die gasten gaan nee. Yo, ik kon doen een zak nee. Zak is iets lekker hè. Als je dit heet, dan is het lekker. Maar als je klaar gaat raakt dan die hart hè. Ik dacht allemaal uitkomen bra. Zo zeg je lachen. So basically wat ik jullie zei is ik is nu moe. Yes, it's so moeilijk hoe zal ik round one hal. Yes, it's round one pass ik eet. If your pussy is good, ja. Maar als je een droog pussy dan Owens me Shandy het oud geraakt, redelijk waar gaan. Yes. En een superstar kreeg. Maar money waren niet baby, ik ga je nog dra en nog met jou chest. Ik kan zeggen, je is oula niet. Maar dit kost me zak. So a young 650. So ik ga hem klap. Tot hij kan zeggen, dus zo zijn die ook. Hij wordt geklap. These are 7 anime bro. Die olie. Hij wordt geklapt tot die laatste. Hij moet lopen. Jela kan me guara. Kere kama Arab olie ito pa. Sa oliske sa mas kan amaya ne olie barage sial ama bro. Daar is een verschil. Dat is net een verschil. Zo. Die olie moet eerst in jig water liggen voor 2 dagen. Kijk hoe ik die olie ga ons. Wacht. Die olie moet eerst liggen in die jig voor 2 days. En dat is een wet olie wat zo lijkt. Ik heb hem gaan draaien, laat deze in maas in. Zo die olie moet eerst in jig liggen man. Die lijkt kak. Die nee. Ik geloof lekker Shandy. Oud Marie koud jongens. Ik zal nog chess met hem. Zo. Basically die mensen. Dat was ons ja. Ons was bij die cherry CG trial runs voor die jongens. Zo. Nou als je weet. Het is een hoe lang verhouding. En die 5 jaar is het trade. Jouw cherry was niet innocent. Glad en Ali. Cherry is niet innocent jongens. Glad en Ali mee. Vind je zoals afro mensen nee.
sy sal eers cheat. Want is altyd so, sy moet die ander ou om die kyk is jy beter as 'n ouetjie of is die ander ouetjie beter laat sy kan move. Ja, van 'n vrou mens sal net die vir jou los en opstaan en die ander ou die kans gee en begin aan naai met sy moet eers die ou eet, vibe, kyk hoe dit gaan en dan eers vir jou los en dan met hom official maak. Verstaan jy? So, en daai tyd as jy nou currently met jou cherry stray en jy het daar gesien en is nou 'n man waar cherry gaan naai die weet net die ou wat die trial run gegee is. Daai man dala sy ding soos nou so my out die jaywalk geen net 'n ander cherry haar trial run dan hang jy. Soos ek nee, een ding wat ek geleer het is ouens. Ek naai nie cherry se wat ek wil naai nie. Ek naai net cherry se wat vir my wil naai. Klaar. As ek 'n cherry wil naai, ek sien en los haar uit my bra. Maar as ek sien die dingetjie sy gooi sy wil my. Dat is lekker eet. Verstaan jy van is die ding wat my wil eet op die einde van die dag as die verhouding kak gaan loop. Is nie ek wat dit gaan force die van. Ek soek nie pyn nie. Ek is moeg om seer te kry. Ouens, my hart is moeg om seer te kry. Julle sal hom nie meer raspberry van ek het hom nou. Ek het 'n metal cake, ek het gasois daarso. Hy kan koud kry, maar hy sal nie gaan rasper word nie. Ek is moeg om seer te kry, ouens. Ek sal nie lieg nie. My gevoelens is moeg om vir 'n poes te gevat word. So, swak. Nie ek en 'n verhouding nie. Soos nou ek soek net lyn nie meer. So my baby girl as jy ouetjie het en jy ouetjie gee jou stress en wat. Kom baby girl, ek sal jou nie dom vra soos wat. Ek gaan jou net naai en terugstuur na jou ouetjie toe. Dan das klaar. En moet my nie ek kom mos nie daarvan as 'n vroumens wat 'n ouetjie het. Like ek sien mos nou eers ek het nou net explain van die trial runs. Hoe sê dit? Hoe is ons op die selfde pad? Was jy ook so hoe? Jy is dan 'n lightie. Okay, maar cool, like ek verstaan hoe dit voel ouens. Like, ken jy nee, een ding wat ek geleer het is nee, ek kan nie vir enige mens sê jy is tackling om iets te verstaan nie, my bra. Ek is nie in die man se skoene nie. Ek sal nog nooit die man se goede verstaan nie. Alles is 'n jong man, my bra. Alle lewe nou eers nee. Ek lewe nie lewe soos hy lewe nie. Verstaan jy? So ek sal nie verstaan. Like my YouTube naam, Toshan Square Pens. Oh, like so sê jy gaan kyk nou. Awe. Toshan Square Pens Milani so jy het gehoor my YouTube naam is Toshan Square Pens. Please like, comment, subscribe. Say any motherfucking thing. Comment onder superstars as jy dit tot hier gaan maak. Superstars! Is a graag. Dat ek nie mal raak my braad, my klaar as ek moet relax. Hey mare. Ek sê die sonnetjie, die sak squibes is kan jy my be oog nog nanya. Of is die sonnetjie sê ooitjie sê. Kan jy my gesê hoe kan mooi sien kan? Of is ek donker daar as ek so sit en met julle praat? Kom ek laat staan die stoel die kant. Is ek donker nie? Nee, miskien ek is nie donker nie. Miskien ek paranoid. Jy het oud geraak man, Melanie, maar ek en jy ons sal nog stap man. We will walk the walks. Walk the walks. We will walk the walks. Walk the walks. We will. Soos nou as ek die bankdag was het ek stap en 'n ander man sê verhouding 99 skop jy doos plat. Tot die nadratas, dan loop ek uit. Met 'n beil shandy met dis was net jy sien net koek sata my bro. Kom maar ouens, ek weet nie wanneer laas was die swart olie was. Die swart olie wag hoe dat ding ek. Wanneer het ek hom gekoop? Ek het hom. Die olie is voor 2 jaar gewas. Ja, nee, straight bra, is voor 2 jaar gewas. Straight. Hy was net 1 keer gewas die jaar wat hy gekoop is.
Sinds then, nie weer in zijn leven. Like als ik kom makkelijk skiën goed in, ik moet omlaat met panissen bij elkaar maken. Ja, moet niet waar in mijn olie. Ga je bij elkaar maken met slim panissen. Ja. Like makkelijk, ik trek eerst die ene aan. Ah nee, maar die ene moet eerst slap. En die panissen. Je moet eerst dwaken uit die panissen. Tot morgen. Morgen dan maak ik om. Nou, ik zal morgen die ze op Instagram zijn status. Die ze like. Als mijn phone me toelaat, mijn phone het nare issues. Jay, klamo. Zo mijn mensen, kopen me je phone man. I will pay you back when I blow up. Hey beautiful. How are you? I'm good. Fine, bro. Fine, Shanti. Just too young for me, bro, but they are fine. Zo me mensen, wat was nou zo ja? En nog wat. Zo zijn er vrouwen verwacht. Met mij te blij. Als je met mij wil gaan blijven, zou je me niet gaan lossen. Zou je gaan zeggen, kijk, kom, zet dat gezellig soms. Die is hoe ik voel over die zekere situation wat ons nou NS toon. Die is hoe ik over die ding voel. Zo alsjeblieft. Zeg me hoe denk je wat? Laat ons gezellig zoals groot mensen. Nou JJ, los me net omdat je beneden gaat raken. Dan morgen JJ, like JJ, zie meer kwaad die JJ verwacht ons moet nog in een verhouding wees. Se poes, je tekens ja kan ook aan een video. I love the gold digger Cherry's Owens. Like Cherry's a crazy zwaar bij die huis mee, bra. Dat is het ding. Ken je net die vrouw mensen denken mens kak net geld. Maar ze kennen die wat ons gaan niet. Kom ik hoeveel niet. Mijn niet tegen ons dat droog ik je la story. Oké. Ik kan je eindelijk een story droog. Man, die zijn die het nat geraakt, man. Kom, ik maak hem schoon met mijn hol. Ik maak hem schoon met mijn hol. Oké. Ik heb hem schoon gemaakt. Kom, ik droog je la story van. Ik ken niet, like, als ik die story wil dronen, dan pijn mijn hart altijd van ik is dom ga zien. Kom, ik begin bij die begin. Het is zo'n vrijdag. Oké, het is vrijdag 12 uur, middagtijd, just. Het is 12 uur. Ik krijg een tekst van mijn Cherry af. En like zij vraagt me, like zij zei mij niet. Zij vraagt me, zal je kan voor mij komen kijken en bij mijn oor komen slapen vandaag. Mijn ma goed de rij. Ik ken niet wanneer die zal goed de rij niet, maar hele rij. En ik zei oké, nee, fijn, baby girl, ik zal. Zoals ik die glamour, zoals ik haar ga teksten, ik zal. Toen stap ik in. Like ik onthoud nog, ik heb nog die olie aan gaan trekken. Onthoud ik. Ik stap in die join en ik heb plakjes gehad met Adidas plakjes. Ik stap in die join en maar je zal goed de raas op mij wat. Mijn Steve zal goed de nog. Ik heb nog daar bij mijn Steve zal goed de gaan blij. Steve zal goed de raas wat ons. Ik klap mijn olie, ik kom uit. Ik vraag voor Roelie daar. Stand by on. Ik krijg net zo'n jong tender kiezen man van
ik moet met Cherry, kijk, ik moet dat Cherry gaan keer. Zo, ik wil niet dom leek niet, of broke leek niet. Check. Zo, ik het beginnen gaan samen mee bereiken. Hier zo op een post, like als dit daar gaat, dan zeg ik ik zeg me, bro, kan ik jouw jartje net hier zo, zo, vind ik net hiervoor. Van is vrijdag mee brand, jouw jartje leek. Kijk maar, kom ik. Spasa om net gauw, dan je geeft me net aan 30. Fijn, ik het ga spasa, ik heb me 30. Nee, zo, maar zo zijn dat hele zaak, ik zal jullie komen collega. Is die zaak wat ik nou content ga geven, wordt die like allemaal like 6 minuten. Ik heb die nou niet, maar als die like around 5 komt, ik ga je geven. Ik zei nee, cool, van. Like ik haast ook, ik maak nou zaak. Ik ga net die aan 13 nou, kan maar zitten en wagen. Dus dan je zo eens op een post, ik doe me goed. Ik word ook dom gaan zien. Hé, joh, nee, vang je ding, hé, wat. Je kan gaan dier dat hele proces. Ik zoela bureau, ik dodge van. Maar ik klik je het gaan zeggen, ik ga slapen daar, ik kan niet. Ik dodge rond, ik maak daar wat ik moet maken. Toen kreeg ik een tenter van een volklipper. Just, ik is in die tenter. Ik is nog in die tenter, ik kreeg net een tekst. Komt u nog, ik kijk op. Jo! Is amper 7 uur. Ik check hier, Owen. Ik maak die tender klaar. Ik ken het Sula nog, ik maak hem klaar. Die man zei me, hé Melanie. Ik heb die nou, die voorclip, ik zal jou die voorclip morgen gaan geven. Ik check, man. Ik raak naar daar, bra. Ik is binnen, ik is kwaad, ik zeg die man, oké. Tegen ons redeneren eerst daar, begin voor van ik wil niet daar en ik kan zo kon gaan lijken. Fijn is, begin voor ons, wat. Fijn, ik check, ik zeg die man echt, ik raak ook laat. Ik ga halen mee aan een zaken ook. Dat jullie mensen, die aan over die jars wat ik scoren ga maken, dat was niet daar niet. Dat was op zijn lijnen. Ik vraag die mensen nou, die ook niet altijd die gaan los bij die journey. Ja, die wordt net gaan staan bij het next gaan zijn. Cool. Verstaan ook van die man blijft net zo bezig van mij. Ja, fijn, ik verstaan. Like, ik sla aan een goede wat. Like, ik kom hier regie. Die vrijdag heb ik zak gemaakt, maar ik heb die zak gekregen. En mijn kop ik zet en denk, kan ik net die morgen gaan. Maar die Shan die blijft tekst me. Komt die nog en wat. Ik check oké. Toen vraag ik bij meneer Kijan. Ik zie hem mee uitzien. Like, ik kom morgen recht. JJ ken ook die proces wat aangaan. Want ik en hij ons was amper samen. Ons was niet samen die dag, maar ons was samen. Maar ons was niet samen. Maar ik ken wat sket. Toen zei ik, nee, kijk, en zo en die is wat sket. Verstaan je? Die man zei, kijk, is nice. Kan je net staan bij mij jive tot daar. Fijn, ik vraag die klinkie van die kan af, hoe zit? Zal ik like, zal je met jive kan betalen? Je moet vroeger gaan zitten, ik moet gaan strijden. Later zei tekst me, ze zei dat tijden van mij morgen. Ik check, oké, nee, fijn, cool. Ik kan bij haar chip, dan gaan slaap ik oor, dat doe ik er, dan vertel ik er van alles wat aangegaan is. Dan morgen kom jive net terecht, kom vat die zaak goed wat die ouders me skill, koop lekker mandjes, dat chip ons terecht, dan gaan zitten, dan kijk ons SpongeBob hangen. Die hele naweek uit daar bij met Cherry's join. Is wat in mijn kop sket, fijn. Ik bad gelijk, sla naar pyjamas. Full kit pyjamas. Woehoe, Arikana, boy. Ik lijk nog taf. Zo, ik sla naar full kit pyjamas. Ik spas aan die mensen alsof ik slaap. Toen zei ik zomaar jive. Ik zeg jive, ik kom. Ik jive. Ik kom land in die Kinsenstraat. En daar wil ik in die jive en zet. Zeg, pom, komt je nog, kom, wat. Like, ik zei pom. En check nou wat pom die ken me man. Ik zei dat ik zet en kijk nog TV. Like, ik zei haar zo van, maar ik heb daar hier met die kan maar met attitude gaan zijn. Verstaan je? Ik heb er net gaan zeggen als spaza. Laat ik kijk wat ze respondi. Na die tekst, like ik zet en kijk TV. Ze respondi. Nee, kom land die jive los met betaal die jive zaak. Ze kom land. Owens, nee, als ik van die naïre praat met dat pijn me aan. Maar, kom ik gaan aan. Ik zal die details beren niet. Oké, dat record nog. Ik heb nog net een paar teken. Zo. Ik kom land. Ik stap op. Ik wil haar eindelijk bellen en zeggen, kom maak op. Check. Eindelijk wil ik haar tekst. Dan check ik, nee, laat ik haar die tekst zeggen, is mos bij die huis. Kom, ik ga een dag net op. Ik kom daar, bra.
Ik kom daar. Ik kom daar. Fijn, like ik kom daar, kom landjes. Hou me nog warm in mijn pyjamas. Ik kom bij die hek. Die hele is donker, bra. Ik haal mijn klamo uit. Ik druk piano. Hij wit beach praat. Ah, sorry, this number you dial is unreachable. Wat. Ik check, ik kijk die wit beach massa kon. Ik zet af. Eén ding. Die honden, nee. Die check het makkelijk 4 honden in die charts. Of hulle se honden. 4 tot, ik ken niet maar, die dat hulle 4 gaat. Kom ik kijk gewoon naar. Ja, 4 tot 5 honden gaat. Die honden als ik daal dit kom hulle blaf. Wow, die dag. Die honden blaf hier, bra. Die honden blaf hier, ik mag nog hier. Hek zoals passa op. Die honden blaf hier. Hulle staan en wikkel net, hulle sê. Oké, ik ga in. Die ene kom reik mij. Al dit is allemaal wat kom in. Hou kom vat om die reik. Oh nee, wie is die? Ene reik mij, daar staan die net terug. Die anders, hulle kyk mij net, daar staan hulle ook terug. Ik check, oh, nee, thanks me, oh, en ik maak toe, ik stap. Ai, nee, fijn, like ik stap. Nou, daar is zo'n afdak bezigheid. Nou. En nou, like, onder die afdak bezigheid is donker. Onder die afdak, dat is zo'n venstertje daar. Haar kamerse venster is open. Gordijnen is ook open. Ik kom stappen. En like, in mijn kop, ik heb die honderdse vibe gaan klikken. Zo kom stap. Nou, ik hoor seks klanken, man. Ik check het. Nee, man, makkelijk is net mijn imagination. Ik kom daar, bro. Ik kan 9 in die kamer, like in die kindse kamer zien. Van die dag, ik ken niet hoe niet, maar waar ik sta, is kak donker, like. Ik denk dat het mij niet gaat van, als ze me gaan zien, dat zal gaan stoppen, maar het mij niet gaat zien. Ik zie hoe mijn Shandy, mijn Cherry, van de Anne O. Ik zie hoe het mijn Cherry van de Anne O. Bij die bed. Bij die bed ben gaan eten, bro. Ik sta hier daar, niggas, like. Je moet weten, ik heb die jive zakje, ja. Ik kan net terug. Ik sta daar, bro. Ik kijk zo niet. Maar iets in mijn kop zei me, man, moet niet geloven. Like, ik onthoud nou, ik was gaan voel. Kies je net meer, dan kan voor van. Ik heb hem in die rooksessie, die jive zak gaan vragen. Dus ja, nou, ik was gaan eten. Ik is zo dankbaar, nee. Met Allah, kom ik zo hier op mijn knieën. Met Allah, nee. Ik is zo blij dat je het mee bij elkaar gemaakt met daga. Rerag waar kan. Want als je die day, ons ik sta daar, nee. Ik kijk hoe mijn ding gaat eten voor mij, bro. Like, mijn oor is groot, mij, bro. Mijn hart is in mijn hart, in mij. Ik sta daar en ik is like, kou. Die is... Ik draai om, bro. Like, ik ga niet die charts uit. Ik sta daar voor die charts, nee. Kijk, pom. Ik heb ook niet gaan weten, maar toen zei ik haar naam. Kliphard! Toen zei ik haar naam. Like, ik heb niet gaan weten hoe nu, maar wat ik de klas zei, toen realiseer ik het haar gaan roepen. Nee, ze vat lang om uit te komen, bro. De eerste mens wat uitkomt is haar broer. Je kan het stap nog, like die. Ja, nee, is die broer, maar laat hem stap nog uit. Hoe gaat het? Nee, like, laat hem stap nog uit. Gelukkig toen zat ik en die teken nou je zo'n meer dingetje voor die gate nou. Like ik zit nou, ik kan niet zien wat gaan aan daar niet. Like ik weet niet mensen uitgekomen. Wat hulle hier bij die hek, hulle twee kom staan. Toen zei hij aan een massa kon, nee maar ja, ik ga gewoon eens toetjes, daar zie uit achter gate. Die man is weg. Ik ga niet eens meer, brak. Vraag die mensen gewoon, hoe kom je zo lang gaan wat om uit te komen?
Like, ik hou me nou ook dom, verstaan je? Ik vraag nou, hoe kom je zo lang? Ik neem me alle weer een keer dankie dat je me bij elkaar gaat maken met dagen, bra. Want als ik die weed was, ik zal niet zo calm en patient was. Ik was kakam voor die situation, nee. Ik was kakam, bra, maar ik was dood binnenkant, bra. Die moment wat ik le ga zien, ik was... Fine, ik zei eens nou. Ik vraag nu, hoe kom je zo lang gehad om uit te komen? Nee, let movies gaan kijken. Ontstaan in de zitkamer, dan vraag ik die vraag. Als je movies gaat kijken, dat zal het moest gepast was. Verstaan je? Die TV is af, die decoder is af, die DVD, alles is af. Die hele is vast donker. Je let kan maar een movie gaan kijken. Ik zeg oké, nee, fijn. Die dag, ik wil nog met daar. Zoals in die joinen gaan, kom lopen, nee. Het die broertje steeds zijn kamer toe gaan stappen. Hij weet wat de poes het geschud. Verstaan je, maar ik kan niet die oude judges. Blood is thicker than water. Die man zal altijd zijn zuster kiezen voor hij voor mij kies. Verstaan je? So, like, ik blame me, like, ik heb die JT en me. Alles. Maar als je kijkt, ik heb ook al JT en jou niet aan Melanie. Ik heb ook ook al JT en Joe. Wat met Cherry gaat leren naar je, want je ken. Like, ik geloof, kijk naar auto wat aan de oude Cherry naar ken altijd wie ze Cherry naar. Verstaan je? Zo, ik heb die JT en jou niet meer, bro. Like, die doos zit op je kin in die eerste plek. Zeg je, je gaat te laat om dit te doen. Fijn. Die dag toen slaap ik daar, bro. Daar bij haar. In die bed. Wat die andere oor gaat leren naar je. Ik leen nog langs aan haar. Ik slaap. Like, zoals ik die pillow aangeraakt heb. Mijn auto weer een keer. Dank je dat je me gaat introduceren met de weed. Cannabis. Zoals ik die pillow aangeraakt heb. Morgenochtend, ik sta net op, nee. Ik vraag die kind, nou, geef me jijfzak. Ik vraag die jijfzak. Je moet ook checken in die joint, die vraag wat ik vraag, die kind maak je zin niet, bra. Verstaan jullie? Ik zeg, Kenny, hoe zit Nelly? Nou, wat was die? School, die tijd en je leek zo sexy. Die tijd school, ons was bij die goede man, zo right? Ik zal niet judge. Seks is lekker, bro. Nee, fijn, zo. Hey, like, record jullie nog? Oh, jullie record nog? Nee, zo, fijn. Fijn, bro, like je vraag wat ik kan vragen, is vraag, maak je zin, ik check ook in cool, is nodig om die ding te fossen. Je kent wat de poes kut en wat de poes gaan aan, verstaan ze. Zo, ik lee daar, bro. Ik raak weg. Ik sta op. Morgen ik vraag jijfzak. Ik wil mijn jijfzak nog gaan geven. 2,5 randen. En dollars. $1 en 2,5 bob. Ik ontdoe nog. 2,5 randen, $1 en 2,5 bob. Ja, ik vat die jijfzak. Ik zei, nee. Ik vat jijf. En die jijf, ik zit met mijn phone zo. En mijn headsets. Like, ik zit en luister voor Young Thug nog. Ik brand me, bro. Ik smaak heel goed, maar ik ga checken, is niet nodig. Ik kom bij die joint. Bij die joint is net zo'n groot vuur wat me wacht. Zo kom landa, ik feest die fires en nog met dat hart wat die. En die dag me topje goed heeft ook gewonderd. Hoe kom praat die man niet terug niet is. Ik me altijd als ik een fires en ik word gaan feest. Dan zeg ik ook, ja, streek ook terug, maar die dag ik net ga zitten en luister wat die mensen het om te te zeggen. Ik word naar die gaan vertellen, ik word gaan ik blijf net stil, brak. Stil, die mensen van ook, die man complain ook, ik doe alles wat gezegd wordt doen. Die hele dag, bra. Ik is stil van, die neri, play, repeat in mijn kop. Like, ik is like, ik heb mijn chili gasten was geleend. En die weet het uitgeskopt, die reality skop, nou eerst reddag waarin. Ik is like, ama ego geweetje. Yo, Owens. Zie je nou, die cherries verstaan niet die proces wat je doorgaan om geld te krijgen voor haar te impressie. Maar zij denkt je zet die effort in niet meer, bro. Like, verstaan je die tijd wat ik ga staan in Zula, dan zij denkt, like, ik ga haar kop in. Ik is bezig met iemand, like, met iets anders of iets. En die tijd tekst iemand anders laat, je komt gaan leren, nee hoor. Like, maar zij weet die ik Zula die kan, laat ik haar gaan impress. En morgenochtend, dan stap ik met haar shops toe, dan gaan koop, zij wat, zij wil eten, eet, zij. Verstaan je, like,
Ek het maar vroumense sien nie wat jy doen om by 'n sekere plek uit te kom met haar nie. Hulle sê ons makkie, like ons sit die efforts in en wat, maar 99% van die efforts wat ons insit nee, is efforts wat hulle nie sien nie, bra. Jy weet nie wat ek deurgaan om met jou nog te bly nie. Alles ons sien saam en jy sien dit nie. Jy sien nie wat se proses maar gaan ek hier deur om net te maintain om met jou te bly nie. Verstaan jy, maar is cool, bra. Verstaan jy? So een ding wat ek geleer het is nee, as jy sharing na my ons gaan net met jou pure intentions. As jy nie waardeer, is dit jy wat vir haar verloor, jy sê wat vir jou verloor my, bra. So my altyd sê, it is what it is. Please like, comment en subscribe asseblief my mense. Ek cheap ears, man. En ek het nou 'n storie gepraat wat my hart laat pyn, man. Verstaan jy van dit? Ek kry nou bietjie dom flashbacks, man. As na my mense. Currently, like die storie as ek van dit ding, like dit eet my nie meer op nie. Is maar net like ek het dit gesien, bra. So cool my mense, I'm out. Station Square Pants Nayas. Ons cross via hier. Kom ek upload die video vir julle. Like, comment, subscribe asseblief my mense. Please. En weet net dat like my phone het 'n issue, so ek sal nie altyd op die internet kan wees nie, maar asseblief ons sal altyd by mekaar wees. Togetherness is togetherness. So staan. Ek het net een skoen gewas ook. So kom ek maak maar ook die skoen klaar. Kom ek upload vir julle die video. My mense, peace out. My name is Station Square Pants. Please like, comment, subscribe. Tell a friend to tell a friend that there's a guy on the internet like this and ek hoop julle het iets geleer of fokol geleer, maar dit hang af van julle wat se information het julle gevat van die video af my mense. So salut. Ek is eers uit man. Ek is eers uit.